Deze hoorn die had een voor ons helemaal iets samengesteld van oude hoorn. Mijn oren goed wat onder. Die weer echt creatief. En dan hadden we, en dat was heel veel werk, hebben wij bij La Venetia, Eine Nacht in Venetië, heette dat stuk, hebben we vogelpakken gemaakt. Dit waren de duiven van San Marco. Er staat daar nog een snaveltje bij. Het is theaterkoor Animato en wij zingen en spelen. We bestaan dus vanaf 1957. Het is opgericht als Leeuwarden Opera- en Operettevereniging. In de goede dagen, toen hadden wij 20 leden maximaal. Eigenlijk met 64 maximaal wezen, dus we hadden al een wachtlijst. De situatie is dat we per 1 oktober opgeheven zijn. We hebben dus nu officieel geen koor meer. Alleen ja, we zitten hier nog wel in het atelier en dat spul dat moet allemaal weg. En we hopen dat er een vereniging of iets dergelijks komt die het hele spul van ons over wil nemen. Ja, dat is heel erg. We zagen het natuurlijk wel aankomen. Dus ik kon al een beetje aan het idee winnen, het laatste jaar eigenlijk al, omdat het ledenaantal ik behoorlijk slanken weer. En ja, dat is toch je bestaansrecht dat je elke jongen repeteren kan in de week een keer. Die kosten me er sowieso uit. Alles bij de die corona nog eens klap van nou, dan hebben we dit hier helemaal niks meer. Of zien we nog een politie uit voor een keer gaan. Rondom. Ja. Einde verhaal. Nou ja, vooral de spanning voor een uitvoering in een harmonie op het grote toneel. Ik ben geen solist, echt net. Maar dan maar zien aan, dan is het geweldig om te doen. Hè. Eerst dan denk je, oh, wat moet dit worden als dat al aan het repeteren bent. Maar als je dan stiert en het orkest in de bak begint aan te spelen. En dus, dan is de hele sfeer en alles bijna. De smink, de kleding, het hele complete plaatje. Hè. Dat zijn de pakken van, die hebben die in de oorlogsscène. En die binnen dus prachtig. Er zitten strakke witte broeken bij. Daar hebben we nog wel lol mee gehad, ik zie ze. Ja, alles met voort. Ja, dat dacht ik wel zeer. Hè? Want je denkt, je hebt ermee bezig geweest. Oh, die jurk maken, oh, daar. En oh, wat weer dat mooi. Ja, en nou zit in een tijd het maakt voort. Maar dan ben je meer verhuurbedrijven die het al eer problemen hebben. Die zeggen, ja, je kan net van besteden. Dus dat kan gewoon niet. Maar dan hing het er al eer en dacht, oh. Ik wil het wel op zolder hebben, maar dat kan niet. Dat past ik net. Ja, wij moeten per 1 juli moet het helemaal leeg zijn. Dus we hebben nog een half jaar om het spul kwijt te raken.